om het centrum een beetje leefbaarder en veiliger te maken. En ik noem dat burgerkracht. Dat klinkt een beetje gek misschien, maar toch is het zo. Het is de kracht vanuit de samenleving om de handen ineen te slaan. Om het in het dorp beter te krijgen. En daar heb ik heel veel waardering voor. En vandaar dat we dachten, als we ermee starten, en het is in zekere zin al gestart, maar een beetje officieel starten, fijn dat we dat met zo'n grote groep kunnen doen. En daar wil ik ook mijn waardering voor uitspreken. En het is heel klein begonnen. Hans Mulder, hier in het centrum, ik zie hem al zo vaak lopen, die er nog een contact heeft met Roy Luca, raadslid van de gemeente Zeist. En jullie hebben elkaar getroffen en toen is eigenlijk het balletje gaan rollen. Is het ook bij ons terechtgekomen, bij de gemeente, bij René Scheffer, en die heeft gedacht, daar gaan we werk van maken. En in samenspraak met de politie en met mij en de jeugd- en jongerenwerk en met de werkmanager, is het toch gelukt om te krijgen. En dat is gewoon mooi. We dachten, we moeten het niet over organiseren. Hoe regel je dat nou? Nou ja, met een beetje regels en een beetje materiaal. En veel goede zin en energie van de mensen. Meer is het niet. Het is eigenlijk, hoe hou je het zo simpel mogelijk? En dan is het toch mooi. Of 4. Dus met z'n 7, het volle getal, Hans, dat is wel heel mooi. En het is mooi dat je er zo op had gaan. Ook ik ben vals tegen ik denk aan hart en nieren. En als zo aangesproken, het raakt mij. En dit zijn dingen waar we altijd al als winkeliers en als bewoners van Zeistcentrum preventief met z'n allen bezig zijn. Dit is wel een handvat die elkaar goed rijdt. En daar ben ik gewoon achter trots op. Wederzijds als de iedereen gaat en wij als raad en gemeente. Maar vooral dat de bewoners in de gaten hebben dat ze op die manier die jongeren en die echt overlast en die dingen doen die we gewoon niet kunnen tolereren, gewoon echt bij de wortels aangepakt. Dus veel succes. Mooi, dankjewel. Ik weet nog er ook een hondje in en we jagen ook echt niet zelf aan. Ja, en wordt er geluisterd? Als ik wel denk van joh, jij loopt er wel met zo'n jekkie aan, maar wat vertel je me nou hè? Wordt wel geluisterd. Zaterdag liepen we hier, toevallig met z'n tweeën, met een klein foutje van ons. Ze zagen ons aankomen en dan was in één keer weg. Ja. Weg. Maar normaal sluit je het in. En als je dan nog hierboven hebt, dan En heb je veel contact met je wonen? alleen met deze. Krijg je reacties? Ja, van de maand. Ja, zaterdag ook. Die zaterdag een vrouwtje hier bezig om ze door die kant te brengen. Mensen denken wel mee zo. Ja, belangrijk. Ja. Zo weer terug. Zo weer terug. Lopen we binnen door terug? Zo. Ja, lopen we zo.